We hebben geïnvesteerd in 3 ruwvooropslagen. Volledig kunnen we er doorheen rijden, ze kunnen gewoon overheen, naast elkaar ook nog. En om ook sneller te kunnen inkuilen, ook voldoende ruimte eromheen voor het aanvoer van het voer. Ik zie de toekomst ondanks nieuwsberichten toch wel positief tegemoet. Je moet ook blijven innoveren, vernieuwen. Het is een investering voor lange termijn. Maar omdat de zoon aangegeven heeft om ermee verder te gaan, willen we er graag in investeren.